Ja, spannend. Amsterdam Diner, jaarlijkse Amsterdam Diner. We hebben hartstikke mooie projecten. Dus ik hoop dat het echt een geweldige avond gaat worden. Waar we heel veel geld ophalen, want dat is hartstikke nodig. Het is natuurlijk een enorm petterend feest. De dresscode is dress to impress en iedereen ziet er hartstikke mooi uit. Het is echt een leuk feest ook. Maar ja, de ondertoon is natuurlijk toch ook dat er nog veel werk moet gebeuren in de aidsbestrijding. En met z'n allen hebben we afgesproken dat aids de wereld uit kan in 2030. Maar dan moet er wel nu nog van alles gebeuren. Vanavond gaat het om drie dingen. De strijd tegen aids in nieuwe brandhaarden. En dan kijken we met name naar Oost-Europa, waar we zien dat de aids-epidemie eigenlijk stijgt. Het gaat over vrouwen die met name kwetsbare groepen zijn en steun nodig hebben. En hoe we hun positie ook maatschappelijk in hun landen, in Afrika met name, kunnen ondersteunen. En het gaat over aids-onderzoek naar de cure. Dus hoe kunnen we aids genezen? En bijvoorbeeld een van de projecten waar we geld voor ophalen vanavond is voor homo's in Rusland. In Oost-Europa, Rusland. Want de situatie is daar eigenlijk heel erg nijpend. En mensen die tot kwetsbare groepen behoren, homo's, sekswerkers, die kunnen eigenlijk nauwelijks ergens terecht. Ze worden heel erg gediscrimineerd daar. En als je HIV hebt, dan ben je eigenlijk aan je lot, wordt je overgelaten. Dus wij vinden het belangrijk om daar die organisaties die er zijn, om die te steunen in het fantastische werk wat ze doen. Maak er een mooie avond van. Het wordt een culinaire verrassing, het wordt een muzikale verrassing. Mooie speeches, inspirerende verhalen. Alvast een vooruitblik op het Wereld AIDS Congres dat hier gaat plaatsvinden in Amsterdam. We krijgen in Amsterdam in juli de International AIDS Conference. En dat is een giga evenement. En giga belangrijk voor de AIDS-bestrijding wereldwijd. Waarin meer dan 20.000 mensen bij elkaar komen. Het zijn niet dokters, het gaat niet alleen maar over de ziekte. Maar het gaat over activisme, het gaat over wat civil society, dus maatschappelijke organisaties moeten doen, wat communities moeten doen. Deze conferentie gaat duidelijk maken dat we de targets die internationaal afgesproken zijn niet gaan halen. Dus we zullen deze conferentie echt moeten kijken naar wat is er voor nodig om wel toe te werken aan het einde tegen AIDS. Dus het wordt een hele activistische, een hele politieke conferentie. In die week is het precies 90 jaar geleden dat in Amsterdam de Olympische Spelen plaatsvonden. En bij die Olympische Spelen is het Olympisch vuur geïntroduceerd. Dat was er voor die tijd niet. Dus dat inspireerde mij om de Positive Flame Tour te introduceren. Dus er komen 37 fakkeldragers die leven met HIV. Die lopen gezamenlijk door de stad, dragen de fakkel aan elkaar over. En uiteindelijk wordt bij The Power of Love en de Lamar Theater het allereerste Positive Flame op de wereld ontstoken door Timothy Brown, de enige mens ter wereld die is genezen van HIV. Elke keer als we de fakkel overdragen, wordt er een meet and greet georganiseerd. Dus er zijn 37 organisaties, uiteenlopend van de HIV-vereniging tot Artsen zonder Grenzen, het Amerikaanse consulaat, die meedoen met de Positive Flame Tour. Dat is ontzettend leuk en best een hoop werk. Vanavond krijgt Prinses Mabel de Amsterdam Dinner Award, die af en toe wordt uitgereikt aan mensen die op een hele bijzondere wijze een bijdrage leveren aan de aidsbestrijding, nationaal en internationaal. En dat is wel verdiend, omdat zij zich jarenlang ingezet heeft voor zowel die strijd tegen aids als die andere kant, strijden voor de moeilijke positie van kwetsbare groepen en mensenrechten. De jury heeft dit jaar unaniem voorgesteld om de prijs dit jaar toe te kennen aan Prinses Mabel. Ik ben enorm dankbaar voor deze tijd. In veel te veel landen, eigenlijk overal, is er of nog steeds een criminalisering van HIV, of er is discriminatie, of er is stigma. En dat kunnen we met z'n allen veranderen en dat moeten we blijven doen, ieder moment. Bedrijven, individuen, organisaties. Dus ik zal me blijven inzetten. Ik ben dankbaar voor deze erkenning. Maar ik hoop dat u zich ook allemaal een beetje erkend voelt. En dat we dit met elkaar gaan doen. Want die wereld zonder AIDS is echt mogelijk. Ik denk wat Pride voor deze strijd kan betekenen is laten zien dat er een hele community is die deze mondiale strijd tegen AIDS ondersteunt. En we hebben echt die voice, die stem nodig om de politieke wil en het geld wat er voor nodig is te mobiliseren.